Is dit de laatste bal? Dat zou zak kennen. Oh nee. Ja. Jawel. Ja. Het is goed. Ja. Geweldig op. Super. Geweldig op van Jurre Ridia. Ja. En daarmee pakt Makum. Zat het hele seizoen al een beetje verwachten wie de 100 trek je de Vreulen. Ja, geweldig. Van Mooi, zij de Villa haast in ontvangst nemen. Ja. Rie. Misschien wel verrassend finalist. Maar ziet het prachtig mooi in de list. En wat had het Makum zwijnt in de hele finale. Doet ze op 4 weerste gelijk en 6-2 achterkamer. En er gewoon keren worden moest van de keerst. Dat je het leert best. Maar dat waren net. En die kans het Makum ongreep. En zat we aan de winnen, zei Joet Inwobbels. Van de tweede keer in de geschiedenis van Keersvereniging Makum. De titel op de Vreulen. Jouke Vlasbloem, als je dan de grote favoriet binnen en je winnen, hoe lekker is dat dan? Hartstikke lekker. We wisten van tevoren dat we sowieso kans maken. En 3 weken aan hand in mooi wit massa met Frans zit erbij. Het is geweldig dat we nog zakken in de keer zitten. Maar dan met die hele finale. Ik dacht op dat moment, ben dan bij 4 league 6 achter. Nou is het oer, wat toch is het Maar ik dacht precies hetzelfde. Ik dacht precies hetzelfde. Ik denk het is ik oer. Op een onwaarschijnlijke manier winnen we dit nog. Prachtig. Gefeliciteerd. Dank u wel.